Ik ben Rix Loopstra, ik ben 12 jaar, ik woon in Sneek. Toen ik nog niet wist dat de tienerschool nog niet bestond, dan zou ik eigenlijk naar de RSG gaan. Maar toen ik hoorde van mijn moeder dat de tienerschool kwam, toen zat ik daar wel over na te denken, maar ik wist nog niet echt zo wat het was. Mijn moeder zegt ook van, je kan wel heel goed leren, maar als ik heel veel huiswerk krijg, dan word ik niet zo blij ervan. En dan word ik wat verdrietig en dan kan ik er niet meer zo goed tegen. En hier krijg je dat niet, dus dan kan ik misschien meer leren hier. We hebben hier eigenlijk 2 groepen, want er zitten hier ook 7-8 op de tienerschool. Die 7-8 gaat bijvoorbeeld rekenen doen en dan doet de 2O gaat wiskunde doen. Dus het zijn eigenlijk 2 aparte groepen. Ik vind het wel heel leuk om met kinderen te werken die eigenlijk lager dan je zijn, want die kunnen eigenlijk ook van je leren en ik kan ook wel van hun leren. En wat vind je ervan dat er ook heel veel van jouw vriendinnetjes, denk ik, van de basisschool, dat die hier niet op school zitten? Nou, ik vind het ook wel weer fijn, maar ik vind het ook wel fijn, want dan kan ik ook weer andere vriendinnen maken. Wat zeiden ze bijvoorbeeld toen je zei van, nou, ik ga naar de tienerschool? Nou, ze zeiden zo van, oh, die school is echt niks voor mij, maar het leek mij een hele leuke school en ik trek daar meer niks van aan als ze zeggen, ja, ik vind het echt een stomme school. Mij maakt dat niks uit, ik vind het een leuke school, dus ik ga er naartoe. Uiteindelijk zul je toch weer naar een andere school moeten. Ja, maar dan ben ik wel blij dat ik de eerste 2 jaar op deze school heb gezeten.